Ja, ik zou het wel aanraden om hier te komen werken. Het is een leuk bedrijf, investeert ook in het personeel, dus dat zou ik zeker aanraden. Kijken, de machine Met deze campagnebeelden van metaalbedrijf Oreel in Hallem willen ze 24 nieuwe meewerkers aannemen. Opvallend is dat ze afstappen van de flexibele uitstuurkrachten en deze nieuwe meewerkers voortendaags vast aannemen willen. Klinkt natuurlijk heel ambitieus, 24 op een werknemersbestand van 140. Dat is een redelijk groot deel. Maar we merken nu al dat er een hele hoop animo voor is. En ik denk dat het maar dus de publiciteit die we eraan jouwen, dat zeker realistisch wezen kan. Binnen Oreel kun je eigenlijk alle kanten wel een beetje op. Op het stuit is het in een soort sectoren dreig om naar je mensen te vinden. Vandaar dat het bedrijf deze speciale campagne opzet had. In verschillende video's vertellen werknemers hoe het is om bij het bedrijf te werken. Ingewikkelde producten, de nieuwe technieken, je blijft in beweging. Het is een moeilijke tijd, zou ik zo zeggen. Maar in de metaal ben we eigenlijk wel gewend dat het altijd lastig is. We zijn altijd wel op zoek geweest naar mensen. We hebben altijd wel iets extra's eraan matten om aan goede mensen te komen. Dus wij zijn er op zich wel klaar voor. De Sociaal-Economische Raad had recentelijk advies gedaan aan het demissionair kabinet om het tal flexibele contracten weer om te brengen. Bij Oreel namen ze het heft al in eigen hand. Ik denk dat proactief is in dit geval de branche weer kenmerkt dat ze altijd een stapje eerder binnen dan andere branches waar het misschien altijd wat makkelijker gaan is. En aan de andere kant, wij zijn een innovatief bedrijf, maar ook wel kennisintensief. De mensen die we hier krijgen, die moeten wel weten waar ze mee bezig zijn. En voordat ze inwerkt binnen, ben je toch wel vaak een tijdje verder. Dus eigenlijk komt het u zo wel heel goed uit en ben we wel blij met het initiatief. Klaas-Jan, een van de meewerkers, is te zien in een van de video's. Dat komt omdat het werk als teamleader van de afdeling lasersnijden hem goed bevalt. Echt een mooi bedrijf, groot bedrijf, we groeien lekker door. We werken met de nieuwste machines, we hebben een leuk team, gemotiveerde mensen, goede werktijden, dus supergoed. Het bedrijf hoopt met deze campagne meerdere nieuwe meewerkers te vinden. Ze krijgen voort een vers contract, want dat past bij de ontwikkelingen van het bedrijf. We hebben gestaag gegroeid van 40 naar 140 man. We gaan per uitbreidingen die nieuwe fabriekshallen gebouwd. Dus de lange termijn waar wij aanhouden, we zijn een oud familiebedrijf, 164 jaar oud. En dat jouwt genoeg vertrouwen om mensen een vers contract bieden te kunnen.